16 scholen die zich bevinden in het ressort Latour worden opgeknapt. En terwijl dat je opgeknapt, dat bedoelen we dat ze gerenoveerd zullen worden. Trascoro, Adakdemo City, Trascoro ook is een verfbeurt. En is de een kick-off bij naar US Hockey School. Op de Veritas School. Ik weet niet of u nog de perikelen kent van de Veritas School. En daar begon het allemaal. Ik werd gebeld door de schoolleider van de Veritas School, mevrouw Beurt. En toen we daar aankwamen zagen we een x-aantal, ik praat nooit over problemen, we zagen een x-aantal uitdagingen. En in gesprek met tante Jenny en anderen hebben we een ronde gemaakt op de verschillende scholen en we kwamen dezelfde problemen. Dezelfde probleem zijn we tegengekomen op haast alle scholen. En onze taak was natuurlijk het zoveel mogelijk bij elkaar brengen van stakeholders. Ministerie van Onderwijs, de minister van Financiën heeft ook een enorme bijdrage geleverd. Tante Jenny, noem maar op. Iedereen bij elkaar brengen om ze duidelijk te maken en te kijken hoe gaan we dit doen. En vandaag staan wij hier bij de lounge. Dat mochten wij wel organiseren, dat vonden we wel leuk. Bij de launch van dit groot project, toch wel historisch voor Latour. Onderhoud zal heel belangrijk zijn. We moeten zorgen dat als het eenmaal in orde is, dat wij het zo goed en netjes mogelijk houden. En ik begrijp dat daar ook een andere uitdaging zal zijn. We weten dat we andere problemen hebben in de wijken, criminaliteit, vandalisme, etc. En we zullen ook met de mensen moeten praten. Een school is onderdeel van een gemeenschap. De gemeenschap zal ook haar deel moeten bijdragen. Ik moet daarbij vermelden dat HAVO 3 ook bij deze launch wordt meegenomen. Het was dringend nodig om de scholen in Latour te renoveren. Want zoals voorgaande sprekers ook hebben aangegeven, vele verkeren in deplorabele toestand. En wanneer we zeggen dat we gaan voor ontwikkeling, dan is de investering in de mens, onze human capital, de menselijke kapitaal, het menselijk kapitaal, van cruciaal belang. Immers scholing betekent verbetering van de arbeid, verbetering van ondernemerschap, verbetering van leiderschap en het verbetert de standaard voor mens en milieu. Scholing is ontwikkeling. In navolging van vele scholen in het binnenland worden nu de scholen in Latour aangepakt. De regering investeert bijkans ruim 10 miljoen SRD in dit project. En hiermee willen we de leeromstandigheden waarin onze kinderen verkeren flink verbeteren. Het moet leuk en aangenaam blijven om naar school te komen en om naar school te gaan. Investering in onderwijs is gelijk aan investering in de jeugd en dat is gelijk aan investering in de toekomst. Surinaamse heren, AUB, doe je best. Maak af waar je mee bent begonnen en dat is voor je eigen belang. De wereld staat voor jullie open. Jullie hebben allemaal tablets, jullie hebben internet, jullie hebben alles wat je maar kan bedenken dat wij vroeger niet hadden. Ik werk al heel lang, ook in het parlement en ook in Latour en ook op verschillende scholen ben ik geweest. Dan zie ik dat de meeste scholen van Suriname iets te wensen overlaten. En allemaal zijn in deze conditie, maar in Suriname hebben we regering op regering gezien dat reparaties, aanpassingen, scholenbouw vaak is achtergebleven bij andere zaken die worden gedaan. De regering van 2010-2015 heeft heel wat scholen en heel wat lokalen gebouwd. Maar we zien dat ondanks dat er dus meer gebouwd is, de bestaande scholen vaak toch achterblijven in onderhoud. En wanneer we kijken naar onderwijs, dan zijn schoolgebouwen heel erg belangrijk. En dan praat ik even tot die kinderen. Kinderen, wanneer je in een klas zit, wil je dat het mooi moet zijn toch?
Wanneer je naar het toilet gaat, in een stap overplas je toch? Je wil naar een schoon toilet. Je wil goed water hebben op je school. En je wil alle voorzieningen hebben. Leerkrachten, dan praat ik tot u. Ik weet uit ervaring dat wanneer je een goede werkomgeving hebt voor jou en die kinderen, dat dat ding makkelijker gaat, dat je betere resultaten kan krijgen. En dat is niet alleen iets wat wij voelen, het is wetenschap. Wanneer je een school maakt, wanneer er een school wordt gebouwd, moet die school rekening houden met die visie die je hebt op dat onderwijs dat die kinderen moeten krijgen om het beste eruit te halen. En we zijn in Suriname, al die bijna 25 jaren dat ik me bezig hou met onderwijsbeleid in dit land, we zijn in Suriname nog niet ver genoeg daarmee. Het grootste deel van de tijd heb ik geconstateerd dat het ministerie van Onderwijs zelf niet echt criteria had voor scholen. Nu is het ministerie daarmee bezig. Dus schoolgebouwen, voorzieningen op scholen, reflecteren de visie die we hebben over onderwijs wat moet worden gegeven. De Straat.